Beste mensen, welkom terug bij een nieuwe aflevering van Tujuan Taki. Welkom allemaal, beste luisteraars, beste kijkers. Vandaag weer een mooie aflevering. Ik zit hier vandaag zoals gewoonlijk met Davy, met Christa en onze tafelgast van vandaag, Ryan. Mijn naam is Paul. Ja, leuk dat we er weer zijn. Hoe voel jij je, Davy? Ik voel me best oké. We hebben gisteren een voorstelling gehad, dus ik ben best wel moe. Ja. Maar nee, ik ben oké. Ik heb gewoon heel erg zin om met jullie weer Oké. een gesprek te voeren. Christa, hoe voel jij je? Ja, hetzelfde. Nog steeds moe van gisteren eigenlijk. Maar ik heb ook zin in deze podcast. Mooi. Alleen maar positieve vibes in ieder geval bij ons, toch? Ryan, jij? Nou, ik voel me heel negatief. Nee, hoor. Nee. Oké. Nee. Ja, we hadden gisteren echt een hele leuke show gehad. En Ja. heel veel positieve comments gekregen in de foyer en in de zaal. Ja. En ja, ik ben eigenlijk nog in een soort van bubbel van gisteren. Ja. Het was wel, we gingen laat slapen, weer vroeg op. En dus Ja. enigszins een beetje moe, maar Mooi. ik ben het wel gewend. Je bent het gewend. Ja. Gewoon hard werken, genieten van de dingen die je doet. Ja, klopt Oké. inderdaad. Mensen die de voorstelling kennen, want we hebben het natuurlijk over 1000 dagen. Die kennen jou ook gewoon van een rol die jij vervult binnen de voorstelling. Ja. Kan je daar wat over vertellen? Ja, ik speel de rol van Waria. En Waria is een van onze voorouders die destijds van Indonesië naar Suriname is geronseld. Maar Waria heeft ook nog een soort van dubbele rol. Want Waria vroeger in Indonesië, dat waren een soort van de third gender. Dus dat waren voornamelijk dan mannen die als vrouw gekleed waren en daar de entertainment deden. En dat is eigenlijk wat een Waria vroeger was. Dus in tegenwoordige tijd is dat dan transgender. Mhm. Maar dat kennen ze vroeger nog niet en dat is dus eigenlijk een Waria. Oké. En ja, die rol is eigenlijk op mijn lijf geschreven, want ik ben een drag queen. Ik ben denk ik een van de weinige Javanen in Nederland die aan drag doet. En ik heb meegedaan met Drag Race Holland in 2021, ja, 2 jaar terug. En het was superleuk, heel leuk om te doen. En ja, ik ben dus ook echt een personality. Het is een soort van alter ego van mij. Mhm. Want dit is de Ryan die jullie zien, maar als ik dan optreed, dan heb ik een pruik op, heb ik een make-up op, heb ik hakken aan en heel iets anders. En Davy wilde mij destijds in het stuk hebben. Dus toen heeft ze een rol voor mij geschreven. Ja, Ja. ja ik vond het belangrijk. Nou, ik hoopte dat je het zou willen doen, want je had ook best wel lang even geen drag gedaan. Ja, Had je klopt, pauze inderdaad. gehad. Ja. Dus ik was heel blij dat je voor ons echt weer de deuren openzette. Ja. En Ivy, Elise liet zien. Maar wat voor mij wel belangrijk was in die rol is dat je ziet best wel drags in onze cultuur, maar het is altijd toch een beetje als een clown. Snap je wat ik bedoel? Echt Ja, als een een komiek. joke. Ja, en ik snap dat het heeft een entertainmentfunctie en dat mag ook zijn, maar het leek me ook gewoon heel mooi om dat een keer niet te hebben door echt een hele serieuze Ja. rol neer te zetten. En volgens mij is dat ook best wel nieuw voor jou om te gaan spelen. Ja, het was voor het eerst dat ik in een theater speelde. Ik heb wel eens gewoon in clips gespeeld. Mhm. En ik sta wel vaak voor de camera, maar echt voor een theater, voor mensen. De laatste keer dat ik dat heb gedaan was groep 8 musical. Ja, dus kun je nagaan. Ja. Ja, dus, Ja. Nee, maar ik vind het wel echt heel bijzonder, want dat krijgen we ook best wel vaak terug uit het publiek. Want je vertolkt echt een belangrijke rol, namelijk die van onze voorouders. En wij kennen eigenlijk allemaal wel, zeg maar, het technische verhaal. En dan weet je de naam en je weet het nummer misschien van je voorouders en welke boot. Maar niet de emotie die daarbij Ja. komt. En wat dat betekent om losgerukt te worden van je land. En wij zijn dat nu ook pas aan het ontdekken van... fuck, dat was echt best wel heftig, moet dat zijn geweest in die ja, tijd. zeker. En omdat, zeg maar, wat jij dat hebt belichaamd in een rol. En eigenlijk een dubbele transformatie van Ryan naar Ivy Elise naar Waria. Dat is echt heel bijzonder dat je zo in die weg daar bent gekomen en dat zo on stage hebt kunnen doen. Ja, het voelt voor mij wel gewoon echt iets wat ik had moeten doen. Gewoon Ja? deze rol is echt voor mij geschreven, want ik ben dan in de tegenwoordige tijd ben ik drag queen hier in Nederland.
En ook elders in de wereld. Maar Waria, dat was echt iets Indonesisch. En dat was gewoon eigenlijk hetzelfde wat ik nu doe, maar dan in de verleden tijd. Mm. Dus daarom is deze rol echt helemaal perfect voor mij. En ook gewoon om het verhaal te vertellen van onze voorouders. Ja, ik ken de verhalen alleen van mijn eigen overgrootmoeder Mhm. en andere overgrootmoeder. Ja, die verhalen, dan vertellen ze het wel, maar inderdaad met minder emoties. Ja. Want in de Indonesische, Javaanse cultuur is het toch wel meer gewoon stilhouden en vooruitkijken en niet zozeer praten over het verleden. Dus, en wat jij zegt, dat ik dit een emotie geef, is heel iets anders. Het is nu een soort van tastbaar voor mensen, voor de nieuwere generatie. Ja. Ja. Ik denk dat het ook een belangrijke rol is voor de gemeenschap. Omdat het laat ook zien, het laat de diversiteit ook van onze gemeenschap zien. Maar ook dat we ook dat we de diversiteit ook omarmen in onze gemeenschap. Dat we iedereen respecteren. En de voorstelling gaat ook over authenticiteit. Zeg maar, van wanneer ben je echt authentiek? Ja. En ja, wanneer ben je authentiek met zo'n diverse gemeenschap eigenlijk? En ik denk dat dat juist ook heel erg belangrijk is. Dat we in onze diversiteit, dat we gewoon authentiek zijn. We zijn gewoon wie we zijn. Ja. Ja. Ik moet wel zeggen dat je je rol wel echt goed gespeeld hebt. Ik bedoel, je zegt van het is wel echt op je lijf geschreven. Maar als je praat over emotie, hè, kwam bij mij echt over. En we stonden daar toevallig ook met de voorstelling stonden wij te filmen, Toetie en ik. Maar dan horen we ook reacties hè, uit het publiek. Ik wil gewoon echt wel zeggen dat je mensen geraakt hebt. Ik bedoel, je hebt ook echt wel, ik wil het bijna kreten noemen. En dat komt echt gewoon van hier. Ja. Heb jij zelf een favoriete stuk of iets? Of... Nou, mijn Stukje rol tekst. heeft 3 monologen. Dus ik vertel eigenlijk iets hoe Waria's leven is gebeurd. En ja, alle 3 zijn eigenlijk mijn favoriet. Want het vertelt over hoe haar leven was, waar haar leven heen gaat en waar haar leven eindigt. Ja, Soort van. ja, En ja, alle 3, ja, ik heb daar niet echt een favoriet in. Gewoon alle 3 eigenlijk. Want ze vertellen alle 3 gewoon een boodschap. ja, En de emoties. Ja, als ik daar op de bühne sta, dan zie ik eigenlijk vrij weinig. Want er staat een spot op me, dus ik zie geen emoties van mensen die in de zaal zitten. ja. Dus ik moet altijd alles terug horen van mensen. Ja, ik had toen gehuild en het wekte heel veel emotie bij me op. En dat hoor ik allemaal achteraf. Maar terwijl als ik speel, zie ik gewoon zwart eigenlijk, want ik zie gewoon niks. Dus dat je dat dan zegt, dat het in de zaal zo leeft, dat doet nu wel echt iets voor mij. We hebben het hier ook wel eerder over gehad, omdat jullie hebben de voorstelling gezien, maar omdat wij spelen, wij ervaren niet. Anders. Ja. Wij gaan nooit ervaren wat jullie ervaren, maar wij zijn ook, voor ons is het heel erg materiaal, omdat stel we gaan elke keer in die emotie, dan kunnen we gewoon niet meer spelen, snap je? Dus het is ook goed dat dat gebeurt, alleen soms weet je niet dat iemand heel erg geraakt kan zijn en dan, jij komt gewoon uit de voorstelling van, oh yes, ik ging echt lekker, want ik heb de tekst ging goed. Precies dat, ja. Terwijl iemand zo van, wow, maar dit raakte mij persoonlijk. En dan is het, oh ja. Maar met welk stukje tekst? Heb jij het idee dat mensen je... Ja, ik denk wel, wanneer Waria op de boot is en zij vertrekt en haar Ade komt er dan aan. En dat is dan de tweede monoloog van mij. En dat de boot vertrekt naar Suriname. En ik denk dat daar heel veel emotie in zit. Want je wordt een soort van losgerukt van elkaar. Je gaat weg van je familie. En ik denk dat heel veel mensen dat verhaal kennen. Van onze voorouders. Maar niet inderdaad de emotie. En nu voelen ze... Het is nooit echt uitgebeeld. Ja, het is nu echt uitgebeeld. En ik schreeuw het ook. En dus mensen voelen daar echt wat bij. Ja. Ja, precies dat stukje dat ik ook van, weet je, kippenvel. Ja. Maar ja, dat brengt ons ook meteen terug naar die tijd waar eigenlijk alles een soort van, begon voor ons, toch? Dat wij mee werden genomen of geronseld. Dus ja, ik kan me goed voorstellen dat het publiek daar echt wat van... en nu als ik het vertel hoor, ook nog steeds kippenvel en ook, gewoon, weet je, emotie. Maar het gaat echt ver terug. En ik denk dat Chris dat het goed verwoordt, weet je. Het wordt nu ook gewoon
uitgebeeld. En Ja. mensen voelen het ook gewoon. En Ja. ondanks dat jij... want ik weet wat jullie bedoelen. Je ziet gewoon... Verbeter me als ik verkeerd heb. Zie je nou een witte vlek of een zwarte vlek als je het publiek aan kijkt? Ik zie zwart. Ja, maar als dan zeg maar die spot, dat zie ik ook wel. Zie je ook? Gewoon, ik word gewoon verblind door licht. Ja. Ja, precies, Ja. precies. Maar Ja. als ik echt de zaal in kijk, want bij mijn opkomst heb ik ook rook en de rook gaat ook echt het publiek in. Ja. Dus dat verblindt allemaal. Dus echt misschien de eerste, tweede rij kan ik wat gezichten zien. Maar Ja, het jij is ziet bij echt- mij vrij donker, hè? Ja, je hebt gewoon echt best wel een spot Ja, daar. ik heb een spot en het is Ja. vrij donker, dus ik ben de enige lichtpunt. Ja. En als je de hele podium opgelicht hebt, dan zie je ook het publiek meer. Ja. Dus Ja, de connectie met het publiek dat begint pas als jullie de foyer binnenkomen. Maar het gekke is dat jullie gaan de voorstelling nooit zien, omdat jullie het zelf spelen. Ja. We hebben wel zeg maar de opnames bekeken, maar dat is niet als je erbij als bent. je er echt Dus zit. ja, jullie gaan eigenlijk nooit zien van wat jullie eigenlijk zelf neerzetten. Nee, ja, Dat is super jammer wel hoor. ja, denk maar ik. eigenlijk Of Wil gewoon je, een wil je mijn onderstudie zijn? Ben jij Waria? Ga Nee, ik je maar wel bij mij lopen opmaken? ze weg. bij mij huilen ze omdat ik het verkeerd doe, weet je. Het is echt... Nee, maar precies, weet je. Want het is eigenlijk energie. En ik denk dat misschien, Christa, als ik jou mag invullen, dat je daarop doelt. Want we kijken hier dan de video. Maar als je daar zit, weet je... Ja, je voelt het 500 man, of man, vrouw... Weet je, die elkaar gewoon een soort van de energie ook... Want de energie gaat naar buiten toe Ja. natuurlijk. Ja, dat voel je gewoon. Dat Ja. gaat gewoon echt wel... Dus ja, echt tof. En ook wel echt mooi, Davy, dat jij dan eigenlijk niet per se een rol voor Rijn Tune hebt gemaakt, want jij wilde gewoon dit in jouw stuk hebben, toch? Ja, kijk, stel Ryan Tino had gezegd van ik wil gewoon niet drag, Ja. dan had ik dat ook gerespect, want dat hebben we het ook over gehad. Want ik dacht Ja. ook van, ik kan me juist ook voorstellen dat je het niet zou willen, omdat je gewoon al een tijdje gestopt was. Ja. Dus ik Ja, dacht niet dat echt gestopt, een pauze. van pauze had. Ja. Maar daarom dacht ik ook van, voor mij was het toch het belangrijkste dat hij zich comfortabel zou voelen in Ja. wat we deden. Maar ja, ik vind hem gewoon tof. En zeker vanuit representatie uit de queer community was het sowieso belangrijk dat Ja. je meedeed, snap je? Ja. En dat is, ik vind het belangrijk dat onderdeel was. En in welke vorm dat dan ook zou zijn. Voor mij was die safety wel echt belangrijk. En daarvoor mocht hij kiezen, zeg maar. Dus dan, stel hij had gezegd nee, dan had ik gewoon een andere rol geschreven. Ja. Dan was er Maar geen zou je dan Maria. niet dezelfde rol hebben geschreven, maar dan in een neutrale manvorm? Ja, bijvoorbeeld. Maar dat zou ook weer een gesprek zijn tussen ons. Van Ja. waar zou je comfortabel bij voelen? En ik denk dat dat wel... Maar, Ja. maar dan hadden we geen batik, no polyester. Oh, Maar niet ja. onze banger. Ja. Girl. Ja, nee, ik ben heel blij dat je dat Ja, had ja, gedaan. ja. En misschien is het ook wel leuk voor een andere show dat we iets heel anders gaan doen. Maar voor deze show denk ik dat het echt heel passend was. Ook in onze journey als mensen ook blijkbaar. Dus ja, ik vind het wel... Nou jongens, Ja. ik heb een acteerdebuut gemaakt. Ja. Dus jullie kunnen me boeken via Davy. En wij weten wat de reden is dat jij ja hebt gezegd, toch? Want wat was het nou? Souto en Fernandes of zo? Ja. Nou, ik zal het helemaal weer opnieuw vertellen. Ik liep dus in Rotterdam. Ik was onderweg naar Jaffa om kapsalon te halen. Jullie weten, ik hou van kapsalon. Dus toen kwam ik Janice tegen. Janice is een nichtje van jou. Ja. En ze zei, en Janice is een oud collega van mij toen ik nog in de horeca werkte. En zij helpt met de productie van deze Ja. show. Ja. En zij zei, ik heb het laatst nog over je gehad met mijn nicht, Davy. En zij is theatermaker en zij wil jou graag in de show hebben. En toen zei zij, ja, maar ik dacht dat je toch druk was. Dus ik heb je nummer niet gegeven of ik heb je gegevens niet gegeven. Zeg ze, hoezo denk je dat ik druk? Ik ben wel druk, maar hoezo heb je me niet überhaupt gevraagd? Dus ik zei zo, hier heb je mijn nummer, geef het aan Davy. Davy had toen destijds mij gefacetimed met Natja. Natja is ook een van de productiemensen die heel veel achter de schermen doen. En toen sprak ze, ja, jij bent echt iemand die ik heb gevolgd via Drag Race Holland. En ik wil jou graag in mijn show hebben. En ik zei, oké, wat voor rol heb je dan een beetje voor me? En de rol was eigenlijk nog niet gecreëerd. Het was meer een brainstorm die je nog had. En toen zei ik, ja, het spreekt mij totaal persoonlijk aan. Dus ik wil echt wel meewerken. Want ik heb eigenlijk sinds november 2022 heb ik gezegd, ja, ik doe even geen drag meer. Ik doe het al 10 jaar, dus nu even pauze. Maar dit project heb ik aangenomen en gewoon ja gezegd, omdat het me zo persoonlijk aanspreekt. En er is
naar mijn idee nog nooit echt een Javaans theaterstuk hier in Nederland geweest. Wat zo vertelt over het verleden en het huidige. Ja, dus dat, ja, mijn vader heeft dus in 1990 een stuk gespeeld. Ja. Wat wel ook ging over onze gemeenschap. Maar in die tijd, hij zegt zelf, waren ze ook een stuk voorzichtiger met wat ze zeiden, weet je wel? Ja, maar ik bedoel over nu. Ja, dus niet over nu. Over Wat, nu, waar we, dat is nee. er niet. En ook niet zo, we zijn best wel direct in wat we zeggen. Ja, dat was toen Ja, niet. toen hoor, maar- allemaal voorzichtig inderdaad. Ja. Maar dus uiteindelijk kwam ik hier bij de vergadering en toen was er Sauto aanwezig en ook gewoon lekker drinken. En toen dacht ik, oké, I'm in. Ik ben verkocht. Ja, ik ben overgehaald. Want Ja. ik kwam als laatste bij de crew en bij de cast en ik was gewoon gelijk aangenomen en het was gewoon één grote familie gelijk. Ja. Dat we allemaal gezellig zaten te eten, we gingen de script doornemen. Het was echt gewoon, ja, meant to be. Nou, super mooi dat je het gedaan hebt. man. Ja, en ik ben ook hartstikke blij dat ik het heb gedaan. Ja, En waarom? ja want ik wil niet zeggen dat ik struggle, dat ik moeite heb, maar gewoon, ik vind het jammer dat mijn generatie en de generatie na mij heel veel van de Javaanse cultuur en tradities gaan missen. Wij zijn niet meer, net als onze grootouders, heel erg bezig met onze tradities en cultuur. Want sowieso zijn wij over het algemeen met de Nederlandse taal opgevoed. En ik spreek heel weinig Javaans. Alleen een paar woordjes, zinnetjes kan ik zeggen. En Surinaams precies hetzelfde. En ja, ik was daar wel een beetje op zoek naar mijn voorouders. En, en toen kwam dit en dit was eigenlijk gewoon... Ja. Het liep gewoon echt als in elkaar. Ja. En, ja. Van wat jij nu zeg maar weet over de cultuur. Want je zegt van dat je bang bent dat de generatie van nu, of zeg maar de generatie na ons, dat je bang bent dat ze dingen gaan missen. Wat zou jij nu echt willen meegeven aan hen? Dat ze echt niet moeten vergeten. Ja, gewoon het verhaal van ons. Het verhaal van onze voorouders. Hoe wij hier in Nederland terecht zijn gekomen. Want ik denk, wij zijn hier geboren en het is allemaal vanzelfsprekend dat we hier naar school gaan, et cetera. Maar het is niet vanzelfsprekend geweest voor onze voorouders. Die weg zijn geplukt uit Indonesië en daarna in Suriname een nieuw bestaan moest maken. Ja. En dat wil ik gewoon echt meegeven. Maar ook gewoon de tradities die we hebben. Gewoon net als 1000 dagen. En we beginnen bij 3 en dan zo on tot 1000. Dat is wel echt iets Javaans. Ik heb dat niet zo snel bij een andere cultuur meegemaakt. En misschien andere vormen, maar Ja, niet andere met die vormen, specifiek inderdaad. deze dagen. Ja. Inderdaad. Ja. Maar gewoon dat soort dingen. Ik denk dat dat gewoon echt verloren gaat als dat niet levendig gehouden blijft. Ja. Wauw, ja. Mee eens wel. Ja. Ik denk dat wij daar allemaal een soort van bijdrage aan moeten leveren natuurlijk. Zodat het inderdaad niet verloren gaat. Ja. Ik vind het wel interessant, want ik ben dus... als je bijvoorbeeld reist naar Indonesië, dan merk ik wel echt een verschil met hoe daar de Javaanse cultuur is en hoe wij dat doen. Dus bijvoorbeeld dat wij meer conserveren van wat we hebben geleerd. Dus, want we hebben natuurlijk niet toegang tot veel van onze cultuur, zeg maar. Het is alleen maar wat je overgedragen krijgt van je ouders en die ouders. Dus ik merk dat best wel een... Ja, hoe zeg je? Dat je gewoon hetzelfde doet, maar dat je niet... Terwijl in Indonesië dat mensen toch iets vrijer zijn. Dat ze dat ook veranderen. Dus dan bijvoorbeeld als je daar een sajen ziet of een percussie, dat is een hele artistieke uitwerking. Dan zit iemand gewoon echt mandjes te vouwen en dat doet hij dan een keer anders dan zijn moeder dat misschien heeft gedaan. En dan ziet het er weer heel anders uit. En op Bali ziet het er weer anders uit dan op Java. En die vrijheid, zeg maar, ook. Dus ik zit zelf heel erg te worstelen van hoe kan je, zeg maar, je cultuur omarmen maar tegelijkertijd ook nog die vrijheid voelen van dat je hem echt doet, dat het echt van mij is. Snap je wat ik bedoel? In plaats van dat ik gewoon moet doen wat onze voorouders hebben gezegd of onze ouders. Want realiteit is ook, zeg maar, stel ik zou dit nu willen van... ik zou ook graag met herdenkingen willen met 7 dagen, 40 dagen, 1000 dagen. Ja, wie gaat dat dan doen? In deze individualistische maatschappij kan ik niet verwachten dat iedereen, dat mijn naasten even een week vrij gaan nemen om al die gerechten te maken. Snap je wat ik bedoel? Maar is er een andere vorm waarin we wel kunnen
Ja. Het is wel moeilijk. Cultuur is altijd eigenlijk iets wat veranderlijk is. Zeg maar cultuur en gebruiken. Maar omdat de Javanen die zijn dan naar Suriname verplaatst. En daarna naar Nederland gegaan. En wat betekent dan als cultuur gaat veranderen? Dan betekent het eigenlijk dat we ons gaan assimileren. Bijvoorbeeld met andere bevolkingsgroepen in Suriname of met de Nederlandse cultuur. En dan verliezen we onze eigen cultuur. Omdat we eigenlijk niet meer op ons voorouderlijk land leven. En dat zie je anders in Indonesië. Zij verliezen niet hun cultuur. Het verandert gewoon. En voor ons, wij verliezen het. Ja, Omdat wij hebben echt dat trauma in ons, dat wij niet meer op ons voorouderlijk land leven. Dus we houden heel erg vast ook aan de cultuur die wij hadden op het moment dat wij verplaatst werden van Indonesië naar Suriname. Dus daarom, als je ook naar de Javaanse cultuur kijkt in Suriname, het is heel traditioneel vergeleken wat je nu in Indonesië ziet. In Indonesië zie je wel, natuurlijk, Java is een groot eiland met veel verschillende mensen. Dus natuurlijk zal je dat traditionele terugvinden. Maar dit is iets wat mijn interesse ook heel erg wekt van hoe is de verandering van cultuur gegaan in Indonesië ten aanzien van Suriname? En ik denk dat in Suriname dat het meer is van wat onze voorouders, dus de contractarbeiders, hebben aan cultuur en identiteit. Dat is elke keer overgedragen. Maar op een manier van het moet zo zijn en het moet zo blijven. Want anders vergeten we wie we zijn. Ja. En in Indonesië we zijn gewoon Je kan niet vergeten daar wie je bent. Nee, want we zijn hier gewoon. Weet je, Dus als je daar een slammetan hebt, dan is het gewoon, iedereen komt gewoon al in zijn sarong neemt de sarong mee naar zijn werk, doet hem om, gaat naar die slammetan en gaat op zijn scooter weer naar huis, zeg maar. Op zo'n manier, ja. Weet je, het leeft daar gewoon heel erg. Het is niet iets gek. Je bent, Kan je trouwens een specifiek voorbeeld noemen, Christa, van wat je dan bedoelt dat natuurlijk cultuur verandert? Ja, ik denk dat in Suriname dat je op een gegeven moment die scheiding had tussen de Westbidders en Oostbidders. Dat de Westbidders, dat waren meer de traditionele Javanen en de Oostbidders die waren, hoe zou je dat noemen? Ik weet niet, misschien heb je daar meer, heb jij daar misschien meer kennis van over hoe dat zit in die scheiding helemaal. En voordat ik iets verkeerds ga zeggen, ga ik dan liever helemaal niks zeggen? Nee. Ja, dus er was, op een gegeven moment was er een scheiding omdat we werden verplaatst van Indonesië naar Suriname. Dus ook de richting van waar we op van het bidden, dat verandert. Omdat het is helemaal aan de andere kant van de wereld. En in Indonesië dan een beetje naar het westen, maar in Suriname zou je dan eigenlijk naar het oosten moeten bidden. En daar was dan, zeg maar, discussie over. Zeg maar zelfs dat. Ja. Van, nee, we blijven naar het westen bidden. Want dat is gewoon wat wij kennen, wie wij zijn. En in die tijd is het dan wel interessant ook, hoe dat werkt. Gehad met sorry dat ik je onderbreek. Ik heb het ook gehad met familie die dan bijvoorbeeld, dan moet je bepalen wanneer dan die 100 dagen is, weet je wel, wanneer die 1000 dagen is, dat een discussie is van welke datum dat dan is. Dat er echt van, maar dan is de maanstand zo, dus dan moet, en dan, maar ten opzichte van wat is het zo inderdaad. Ja. Dus dat is best wel een... ik mis dat stukje ook hoor. Het is echt... Maar het is wel die drang naar de waarheid en dit moet het zijn, terwijl die krampachtigheid... omdat je gewoon bang bent dat je nog meer gaat verliezen dan dat je al bent verloren, inderdaad. Ja. Dat is, ik snap het wel heel goed. Maar ik denk wel dat wij nu zo in een tijd leven van hoe kan dit nog onderdeel zijn van mijn leven nu? Maar ja, ik weet het ook niet. Doe jij iets met cultuur dan, in jouw Javaanse cultuur? In mijn dagelijks leven niet zo heel veel. Mm-hmm. Maar ik weet wel gewoon uit mijn familie... bij mijn moeders familie, dat daar wel x-aantal dingen worden gedaan. Mijn oma zet nog steeds een sajen voor haar overleden man, voor mijn opa. Weet je, dat soort dingen zie ik dan altijd. En met mijn bayot, zij was eigenlijk nog strenger gelovig dan mijn oma al. En zij deed ook nog aan vasten. En dat zie ik bij mijn
ouders en bij mijn generatie niet zo heel veel gebeuren meer. Maar dat is dan ook weer een geloofding, meer dan een traditioneel ding. Je noemt nu zeg maar verschillende dingen over ja, eigenlijk familieleden van jou. Ja. Wat betekent familie voor jou? Familie betekent wel heel veel voor mij, ja. Ja, ik kom uit een gebroken familie. Mijn ouders waren vrij vroeg gescheiden. Ik was 13. En ik heb altijd wel contact gehouden met beide families. Dus, en mijn moeder komt best wel uit een groot gezin. Mijn vader komt ook uit een iets kleiner gezin, maar ook vrij groot gezin. Dus er waren altijd heel veel mensen. En ik weet zeker bij mijn moederfamilie, als we gaan zeggen, ja, er is een reunie, zal nooit iedereen tegelijk kunnen komen. Dat het gewoon zoveel Omdat mensen het zijn. zo groot is en we leven ook over de hele wereld. Ik had familie in Shanghai wonen, zijn weer terug verhuisd naar Nederland. En ik vlieg ook best wel veel over de hele wereld. En het is gewoon zo groot dat alle agenda's nooit samen zullen komen om op één dag af te kunnen spreken. Maar ik ben dus ook opgegroeid toen ik met allemaal kleine kinderen om me heen. Dus ik vind het hartstikke leuk om met kleine kinderen te spelen. En gewoon ook op te passen en dat soort dingen. Dat vind ik super leuk. Omdat ik dat al van kleins af aan heb meegekregen. Ja. En ik denk dat dat bij ons in de Javaanse cultuur ook heel erg aanwezig is. De opvoeding wordt niet alleen door een gezin gedaan, maar ook door een hele familie. Weet je, dan is het niet familie alleen de opa en oma, maar ook de ooms en tantes. Ja. En dat zie ik bij mijn familie ook. Mijn broer heeft 4 kinderen. Als ik daar op bezoek ben, dan vind ik het normaal, en mijn broer ook, om die kinderen ook te corrigeren als ze iets stouts doen of iets doen wat niet mogen, of dat ze even aan tafel netjes moeten zitten. Ja. Ja, Dan dat zeg wordt ik ook dat ook. geaccepteerd door die Dat wordt dan kinderen. ook Ja. geaccepteerd. En Ja. mijn broer zit dan ook aan tafel en die laat het gewoon ook allemaal toe. Want het Ja. is gewoon normaal dat ik daar ook mee bemoei. En ik denk in een andere familie wordt het niet zo op prijs gesteld als een vreemde. Ja, niet de vreemde, maar iemand anders de kinderen gaan corrigeren. In een Ik vind het zo grappig dat je dit zegt, sorry. Want ik heb dus zelf ook, zeg maar, ik herken helemaal wat je zegt. Ja. Maar toch, wat heel normaal is in Nederland, is dat je je kind bijvoorbeeld naar de opvang stuurt. En dan betaal je gewoon iemand Ja. die ook je kinderen gaat corrigeren. Ja, En, ja. terwijl die helemaal niet weet hoe jij denkt. Dat mijn familie, ik kan tegen mijn moeder zeggen, nou, ik vind niet dat, weet ik veel, mijn kind mag niet de hele dag tv kijken. Dat kan ik gewoon zeggen en dat snapt ze. En dat gaat ze gewoon meenemen, Ja. ook in hoe ze hem opvoedt ook. Ja. En, Maar ik denk, zo iemand van een opvang zal jou niet overroelen. Ja, niet dat ik mensen overroel, maar het zou jou niet overroelen. Dus als jij er bent, dan heb jij de verantwoordelijkheid. ja, Snap je? Ja. En Maar- bij ons in een familie is het gewoon, iedereen let op, iedereen past op. En ja, je kan in principe een baby ook gewoon weggeven en dan letten tantes daar allemaal op en zo. En dan hoef je eigenlijk niet meer naar om te kijken. Want je weet toch dat de kinderen in goede handen zijn. Oké. Ja. Ik zou het wel een beetje eng vinden, maar ik heb zelf geen kinderen, dus ik kan het niet zeggen. Maar goed, misschien is dat een ander onderwerp. Ik zou altijd wel voorzichtig zijn aan wie ik het zeg maar op mijn kind laat passen. Maar ik snap wat je bedoelt van dat je ook die vrijheid zou krijgen van bijvoorbeeld je broer. Om dan ook gewoon zijn kinderen iets te leren. Want Ja. het komt natuurlijk uit een bepaalde liefde voor de kinderen ook. En ik denk dat ook ouders dat meegeven of zo. Denk ik. We krijgen dan natuurlijk steeds mee van ouders. Waarschijnlijk zal je broer dat ook meegeven aan zijn kinderen. Maar ik snap wel wat je bedoelt. Dus we hebben allemaal het beste voor onszelf, zeg Ja. maar. En weet je, zij zijn ook een van ons of zo. Ja. Dat bedoel je, denk ik. Ja. Is er... je zal waarschijnlijk ook familie in Suriname hebben. Ja, maar dat zijn voornamelijk de broers en zussen van mijn grootouders. En daar de nazaten van. Want mijn beide grootouders, die hadden ervoor gekozen om naar Nederland te komen met het hele gezin en nog een paar extra mensen. Dus die zijn naar Nederland gekomen en mijn ouders waren allebei nog tieners. Ja.
toen ze hier kwamen. En later hebben ze elkaar ontmoet in Nederland. Toen zijn ze getrouwd, hebben ze mijn broer en mij gekregen. Dus de familie die ik in Suriname heb, dat zijn ik noem ze opa en oma. Ja. Maar dat zijn de broers en zussen van mijn grootouders. En daar, de kinderen van, dat zijn mijn ooms en tantes. Je weet hoe dat En dan, gaat. het zijn ook gewoon jouw neven en nichten. Ja, maar ja. het voelt gewoon echt als familie. Ja. Ik weet, als ik naar Suriname ga, is er altijd een deur open waar ik kan slapen, waar ik kan eten. En dan overal waar ik ga is er eten. En oh als je niet bij oom of tante komt slapen. Ja, Huh? klopt inderdaad. Ja. Of als je eten overslaat, Ja, ze hebben speciaal voor jou gekookt. Ja, speciaal voor ons gekookt en zo. Maar ze voelen nog steeds gewoon echt als familie. Ja. En ik denk ook dat dat gewoon een hele sterke band is. Ondanks dat we zo ver uit elkaar wonen. Ja. En eigenlijk een generatieverschil hebben. Ja. Ik was nog wel benieuwd van, los van jouw eigen rol in de voorstelling. Want ik denk dat je sowieso persoonlijk raakt ook. Ja. Zijn er ook andere scènes of momenten of thema's uit de voorstelling die jou raken? Ja, ik vind het gesprek tussen Timpe en zijn vader heel erg intens. En de eerste keer dat ik dan achter in de coulissen zat te wachten en op mijn eigen scène en hun dialoog kwam voorbij, dat raakte me echt. Voor de kijkers en luisteraars, welk dialoog bedoel je? Het is dan op het laatst zegt de vader dan tegen Timpe, ja, als jij niet was uit geweest, dan had mama misschien nog geleefd. Waarop Timpe dan zegt, ja, en jij werkt toch in een ziekenhuis? Als jij beter in je werk was, dan had mama nog geleefd. Elkaar beschuldigen van... Ja, elkaar beschuldigen en gewoon dat hele gesprek daartoe leidend, vind ik, dat spreekt me heel erg aan. Gewoon, daar voelde ik heel veel emotie bij. Ja, want het is ook, de vader en moeder zijn naar Nederland gekomen om hier een beter bestaan op te bouwen. En Timpe, ja, die schopt er een beetje tegenaan, tegen het leven die zij wilde opbouwen en de kansen die zij hem geven. En ik begrijp beide situaties wel. Ja. Dus zowel het perspectief van de zoon, maar ook van de vader. Ja. Ja, want je wilt natuurlijk het beste voor je kind, maar ja, je kind wil ook zichzelf zijn en zichzelf ontwikkelen en zijn eigen pad gaan. Dus die dialoog vond ik zo goed geschreven en dat raakt me gewoon. Inmiddels hebben we al meerdere malen de show gezien en gespeeld, dus inmiddels... Je hebt gewoon eelt nu. Ja, ik heb een soort van eelt inderdaad, want eerst had ik echt van, oh ja, ik voelde ook een beetje tranen, maar ja, ik zit vol in de make-up, weet je. Dus ik kan niet huilen. Dus toen dacht ik, oké, knipperen. Niet huilen. Want daarna moest ik weer op. En je snap je? Dus ja, en inmiddels is het voor mij gewoon materiaal. Maar toch voelt het nog wel een beetje van, wauw, dit komt wel binnen. En dat hoor je ook uit het publiek, want wanneer die zinnen worden gezegd, dan is er He did not say that. Ja, echt zo'n gas van iedereen gewoon. Ja. En ja, dus maar dat ik komt denk echt wel binnen. dat was voor mij belangrijk om zeg maar dat je ook mag zien dat mensen boos zijn in onze community op elkaar ook en dat het vies is. Ze zijn echt lelijk naar elkaar. Ja. Maar dat is, je kan alleen maar zo lelijk doen in zo'n setting als je ook heel erg veel van elkaar houdt. Ja. En ja, die personages die hebben gewoon niet de capaciteit om op een volwassen manier dit uit te spelen, zeg maar. Dus zowel de vader niet als Timpe niet. Maar ja, ik denk wel dat, misschien niet zo extreem, maar dat dit soort gesprekken en ruzies en discussies ook gewoon voorkomen. Ja, zeker wel. Ja. Mooi dat je dat wel even benoemt, want zo is het wel. Ik zeg het toch ook wel dat, weet je, als je echt ruzie met elkaar hebt, is het eigenlijk ook omdat je inderdaad van elkaar houdt. Ja. En ik snap ook precies hoor, want dat stukje zeg maar uit de voorstelling, ja, je kan het niet maken om als zoon zijnde naar je vader zo brutaal te zijn, weet je. Want kurang ajar, weet je, dat soort dingen. Ja, nee, maar dat is echt zo. Maar goed, het gebeurt. Ja. En dat is het ook. Maar dat is niet omdat hij dan minder van zijn vader houdt of zo. Ik bedoel, het is gewoon inderdaad frustratie, boosheid. Ja. En dat is er ook bij ons. Ja. We hebben het daar natuurlijk ook vaker over gehad, weet je. Van, ik bedoel, het is natuurlijk, gaat ook ver terug dat wij gewoon
vol zitten met emotie, met spanning, met frustratie, kwaad, Ja. dan kan het ook een keer op die manier eruit komen. Dus ja, echt wel mooi dat je dit dan ook zo hebt verwerkt in je stuk. Jij vroeg dat aan Rijn Tino, maar wat is voor jou eigenlijk een mooi stukje? Want Oh. dat heb ik eigenlijk nog niet eens Ja. gevraagd aan jou. Want jij hebt het natuurlijk geschreven En niet gelijk en zeggen gemaakt. alles, hè. Alles vind ik mooi. Nou, het verandert elke keer, maar op dit moment vind ik de laatste danssolo van Rudolf. Oh. En dat is ook omdat we nu we hebben wat veranderd in het decor, waardoor de beelden van onze voorouders ineens heel erg binnenkomen. Het is heel duidelijk, het is veel groter. En als ik er dan naar kijk, dan denk ik echt, Ja. jeetje, wat is dit naar om te zien, maar wat goed dat we dit zien, zeg maar. Ja, met de muziek er ook bij. Ja. Dat is ook heel intens. Die jaagt ook op. Ja. En, Ja. ik had heel lang ook gewerkt aan dat muziekstuk met Nina. En ik had gewoon in mijn hoofd hoe dat klonk, maar ik kon niet. We hebben echt gewoon, denk ik wel, een paar dagen dat ik zei, ja, maar je moet even die toon en dan moet het zo en dan zo. En dan moet het overgaan naar healing. Het moet healing worden. Het moet Maar daarvoor moeten we echt een beeldenstorm hebben. En ook met de naarste beelden. Dus ik heb ook Christa, volgens mij hebben we jou ook belast met. Kun je alsjeblieft naar de beelden zoeken? Dus iedereen is allemaal traumatische beelden. Natja ook gaan filteren van oké, dit kan wel en hoe lang dan en hoe. Dus het is heel erg gecureerd hoe we die scène hebben gemaakt. Maar op dit moment is die eventjes, Is dat? ja. Jouw favoriet. Ja, je favoriet. het is zo'n nare scène, Ja. ik vind dat lastig. Maar ja, Om te zeggen favoriet. Maar... die nu even het meeste impact maakt. Maar het verandert hoor, want ik had ook wel bij de vorige show, of een doorloop was het misschien, dat ineens bijvoorbeeld zo'n grappige rol als die van Min, dus de neef uit Suriname, dat die ook heel even binnenkwam. Dat ik toch, vooral zeg maar door reacties uit het publiek, dat ik dacht van, oh wacht, ja, mannen worden ook echt wel gecriminaliseerd als ze op Schiphol staan en even een hond aan hun wordt gerookt. En ik had dat een beetje als een grappig ding geschreven, maar eigenlijk is het heel verdrietig natuurlijk dat heel veel mannen zich daarin herkennen. Weet je wel? Dus het verandert heel veel. Ik heb toch meerdere dingen genoemd. Ik bedoel, het is wel een grappige rol, maar het is gewoon super echt. Ja. Dus iedereen identificeert zich ook ermee, of kan zich ermee identificeren. En jij? Ja. Ik vind alles, echt alles vind ik mooi. Nee, ik heb het al vaker gezegd, Davy, echt dat waarmee je gewoon heel de voorstelling eindigt. Ik voel daar gewoon angst, frustratie, niet weten hoe en wat. Maar je wilt gewoon heel graag antwoorden. En ook gewoon antwoorden zoeken ten koste van dingen waarvan jij denkt dat ze op dat moment mooi zijn. En dan heb ik het bijvoorbeeld over vrienden kwijtraken, je baan verliezen, niet eerlijk behandeld worden op de werkvloer of waar dan ook. Maar dat je dan ook echt afsluit, en ik weet niet of dat de juiste woorden zijn, van tuurlijk, ik ben bang om veel te verliezen, maar de noodzaak om gehoord te worden is groter dan de angst. Weet je, en dat je kan zeggen van je acteert, maar ik voel gewoon dat het echt is, weet je. Het komt ook echt wel. En ik weet niet of ik het mag zeggen. Zij weten het niet, degene die nu luisteren en kijken. Maar je laat soms ook teksten die je gewoon hebt geschreven, laat je los. Ja. En je laat op dat moment ook echt je gevoel spreken. En dat hoor ik dan ook. Het komt echt van binnen. En ik zei toen een keertje ook tegen je. Of jij zei tegen mij van ja, wat was het nou? Dat was tijdens montagedag volgens mij. Hè? Dat je dan toen op dat moment ook nog zelfs bezig was met herschrijven. En dat je toch op een gegeven moment toch het losliet, omdat je dan, ik weet het niet, andere woorden gebruikte of andere, ik weet niet Ja, precies. ik ben gewoon niet heel tekstvast. Ik weet ongeveer waar ik naartoe wil. Ja, Maar ik weet ook dat, stel we spelen dit over een jaar weer, Ja. dan kan ik niet hetzelfde spelen. Want Ja. ik ben al zo, Ja. dan moeten die teksten ook weer veranderd zijn. Ja. Dat is heel frustrerend voor iedereen die met mij wil werken. Oh, oké. Dat ik dan toch denk van, oh nee, dit klopt niet meer. Er moet toch even een andere Ook tekst, anders. want we ontwikkelen Ja. ook. En Ja. ik ben wel gewoon heel vrij in dat ik vind ook niet dat we een jaar lang dezelfde voorstelling Ja. hoeven te spelen. Maar dat is wat ik Ja. bedoel. Dus ik denk ook op dat moment acteer je gewoon helemaal niet. Het komt echt van neer en op dat moment voel je dat. En dat breng je naar buiten. En ja, ik vond het wel echt een hele sterke. Dus Ja. sowieso compliment ook nou. En, Ik acteer het wel hoor. oh, echt waar? Dan heb je me echt goed. Nee, ik acteer, want nu, zeg maar, dit is echt materiaal voor mij. Ja. Dus ik zit wel, zeg maar... ik roep natuurlijk wel een emotie op, maar ik zit niet echt... Ik zit echt letterlijk wel te denken, ik ga nu mijn adem heel even vasthouden, zodat het lijkt alsof ik ga huilen. Ja, En, weet je wel, dus ik doe wel echt gewoon techniekjes Ja. om het te doen, maar
Ja, toen ik maar het schreef, Ja. was het wel Ja, echt emotioneel. ja. Dus het is niet dat Precies, het nep is. ja. je hebt het gecreëerd uit emotie, maar inmiddels is Is het dat materiaal geworden. Ja. Ja, maar dat is kunst ook, toch? Dat Het is is een kunst. vertaling van je ziel. En dat Ja. leg je Ja. erin. Dat Ja. kristalliseer je tot iets bestaans. Maar ook, eigenlijk, ja. want ik bedoel, wat jij nu benoemt, is denk ik gewoon het talent wat je hebt. Om te kunnen gebruiken om het echt over te brengen. Want natuurlijk heb je, dat heeft een toetsenist of een acteur of actrice die bij, ik zeg maar iets, The Bold and the Beautiful, niet dat ik dat altijd check of zo. Ja, Maar weet je, of sporters, natuurlijk hebben ze allemaal gewoon hun, ja, hoe moet ik het zeggen, hun kneepjes. Of kneepjes van het vak, om het zo maar Ja. te noemen. Om bepaalde dingen echt over te brengen. Ja. Maar goed, dan nog komt het wel gewoon echt van binnen. Ja, Dus ja, ja. dat voel je En ook wel, gewoon. wat er ook gebeurt is, zeg maar, je hebt een rapport met het publiek. Dus Sorry? Ja? je hebt energieuitwisseling met Ja. het publiek. Dus Ja. als je dan... Dus wat ik zeg, ik voel ook iets gebeuren in de zaal en het komt Ja. terug. Dus Ja. daarom speel ik ook niet Ja. dezelfde voorstelling. Want ik zit daar en ik voel ook wat... Soms heeft een bepaalde scène iets meer Ja. accent nodig dan die scène. En dat merk ik ook echt in de groep. Dat mensen ook echt reageren op publiek. En dat is zo belangrijk. Want anders hadden we ook een film kunnen maken. Ja, precies. Ja. Maar ik vind dat wel echt de magie van theater. Is dat je komt met z'n allen een ruimte in. We hebben gewoon afgesproken dat het publiek dan gaat luisteren en kijken naar, in ons geval 10 mensen die Ja. on stage staan. En dan vind ik het dus echt zo magisch als het dan voorbij is, dat dan gewoon de hele ruimte is veranderd. Ja. Dat dan mensen zijn veranderd. Ik ben ook veranderd, weet je. Ook al speel ik het 100 keer, maar ik zie, er gebeurt echt iets. Ja, heb je eerder benoemd. Ja. Bijzonder. Ja. Ik wil een beetje naar de afronding gaan. Ik weet niet, Reintino, wil jij nog iets kwijt? Ik vind dat we dit al sowieso te lang doen met jou, maar... Hij begint gemeen te worden. Hij mag mij niet. Ik was al gemeen. Ja, hij mag mij niet. Hij vindt mijn ego. Nou, you better be recognizing. Oh jee. Nee, grapje. We hebben het echt allemaal heel leuk. En ja, maar verder is... Ja, ik heb niks toe te voegen. Ik vind het gewoon superleuk om hier Ja. aanwezig te zijn. Sowieso bij deze podcast, maar ook gewoon bij 1000 dagen. Ja. Ja. Wat vind je van de Lusu-familie trouwens? Lucy familie, ja, vind ik geweldig. Ja? Ja, geweldig. Wie is je favoriete persoon? Nee. Toetie. Oh ja. Toetie. En Voor de mensen thuis. Toetie Dit is is de de- cameravrouw. Ja. Ik wil trouwens ook echt wel props voor Toetie, hoor, want Ja. zij doet hier echt in de eentje de techniek. En doet ze hartstikke goed, dus we zijn blij Ja. dat we dat kunnen doen. Tante Cookie. Tante Cookie, ja inderdaad. Wie zegt Tante Cookie dan? Stevie, Ja, haar ja, zoontje. Ja, leuk, Ja. leuk. Christa, heb jij nog iets toe te voegen? Wil jij nog iets tegen Reintino zeggen? Wat iedereen mag weten? Ja, dat ik heel blij ben ook met deze podcast en dat je hier ook met ons zit. En dat we het niet zeg maar alleen bij het theater laten, maar dat we ook nog zeg maar iets samen kunnen doen. Dat we niet alleen theater maken en dat we daarna weer naar huis gaan, maar dat we ook dit nog met elkaar kunnen bespreken. En dat we naast zeg maar, het proces van iets neerzetten ook nog een ander proces hebben van gewoon met elkaar zitten, met elkaar praten en ook over onze familieculturen praten. En dat waardeer ik. Dat betekent veel voor mij. Vind ik ook. Davy? Ja, nee, daar sluit ik me bij aan. Wat moet ik nou toevoegen nu nog? Dat zijn ook Ja. al mooie woorden. Nee, maar ja, echt bedankt dat je dit wilt doen. En ook gewoon zeg maar hoe je transformeert van Reintino naar Ivy Elise naar Badia. Zeg maar, dat is natuurlijk wat te zien in de voorstelling. Nu is het dus heel mooi dat we weer teruggaan naar Reintino. Naar mij, en dat ja. we even de mens zien en wat het met jou doet. Ik denk dat dat Ja. ook gewoon zo belangrijk is om dat Ja. te delen inderdaad. Dus thank you. Ja, dankjewel. Voor mij ook hoor. Ik zeg ook van dat ik gewoon echt blij ben dat ik hier ook deel van mag uitmaken. Want ik blijf ook leren, ik vind het interessant. En jij bent daar nu ook onderdeel van, dus ik leer ook weer van jou. Leren we hopelijk van elkaar. En ja, hartstikke mooi dat je dit doet. En het feit dat ik een grapje kan maken bij je, wil Ja. natuurlijk ook zeggen dat we... Hè, Dat het ook we goed zullen straks wel hebben, gewoon weer... Nee, hartstikke gezellig. Fijn dat je hier was, Reintino. Dankjewel voor Ja. het uitnodigen van me. Nou ja, Christa, bedankt dat je er ook weer was. Reintino natuurlijk, Davy. En fijn dat ik er weer mocht zijn. Toetie bedankt ook. Mensen, bedankt voor het luisteren en het kijken naar deze aflevering van Tujuan Taki.